succesvolle ingang. Je hebt helemaal gelijk. Ben je Lowlands Die Hard eigenlijk? Ja, zeker weten. 60 keer alweer. Echt waar? En maar 60 keer als performer of 60 keer ook als meteen op camping 3? 2 keer als performer, 60 keer maar meteen op camping 7. Camping 7? Dat is niet zo ver weg, toch? Ja, lekker rustig, joh. Dat is echt beter. Ik moet een beetje slapen. Gespeeld op zondag en ik ga eerst de 2 dagen stukken helemaal kapot, man. Daar heb je wel een punt. Dat is oké. Okay. Nee, dat is niks. Het leuke is wel, je bent het literatuurprogramma van vanavond van Lowlands. Met die bril vol spinnenwebben in een zaal waar je alleen maar hoort. Nee, dat wordt bewezen door, en daarom ook een hard applaus voor, Asfaltveeën! Hallo allemaal, super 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 om hier te staan. We willen eigenlijk beginnen met een nummer dat gemaakt is voor alle meisjes hier vanavond, die Linda heet. Er zijn hier Linda's. Daar is een Linda, en daarachter een mannelijke Linda. Nou, fantastisch. Voor jullie, ons eerste nummer. We zijn vandaag met streden, normaal met z'n drieën doen samen met Ingmar Heidse uit Utrecht, maar die ligt nu op de bank DVD's te kijken. En dat betekent dat we heel andere dingen kunnen doen dan wat we normaal doen. En dat klinkt ongeveer zo. Maar niemand lacht lomper dan Linda. Niemand die ik ken. We delen de gewoonte om buitenshuis te ontbijten vlak voor de lunch. Omdat we van lege stoelen om ons heen houden. Ze schrok en knoeit. Maar dat laat ze nooit op haar eigen kleren. Kijk hoe ze met haar geverfde vingernagels gaatjes in de bodem maakt. Op maandag eet ze kaas, sla en tomaat. En op vrijdag filet Amerikaan. En tussendoor varieert ze, maar het is altijd 2 keer vlees en 1 keer vegetarisch. Ik heb haar nog nooit op ham betrapt. Ze drinkt het sap van bloedsinaasappelen en ze bestelt meestal 3 keer koffie bij in het laatste kopje. Blijft altijd een heel klein bodempje staan. Ik weet niet wat ze in de weekenden doet. Evenmin weet ik waar ze woont. Ik weet ook niet of ze Linda heeft.